Welkom bij Nieuwjaarsduik 2012. Dag. Op de middag van Nieuwjaarsdag was het gevoerd, maar dat kwam uit nieuwsgierigheid. Want als 50 mensen zich hartje winter gereed maken voor een duik in de Noordzee, dan zijn er altijd koukleumen genoeg die dat willen zien. De vroege badgasten liepen wat ze lopen konden om maar zo snel mogelijk het ijzige water te bereiken. Het waren merendeels leden van de Haarlemse zwemclub Njord. Maar er liepen ook wat leden van de Zandvoortse reddingsbrigade mee, al hoefden die niet in actie te komen. Alle sportievelingen brachten het er levend vanaf. Het dik ingepakte publiek hield niet alleen de baders, maar ook het water in de gaten. Enfin, het was in ieder geval een fris begin van het nieuwe jaar. Maar er zijn ook andere methoden om het vet van oliebollen en appelflappen weer kwijt te raken. Cyclecrossers leverden op het landgoed Duinrel in Wassenaar weer strijd in de zogenaamde Katerkoers. De eerste wielercross van het jaar, die altijd succes garandeert aan die wielrenner die veiligheid op de pedalen combineert met behendigheid in het dragen van de fiets. Het is dan ook vaker lopen dan fietsen geblazen. De wedstrijd werd beheerst door twee renners. Cor Rutgers nummer 35 en Kok van der Hulst nummer 14. Die al in de vierde van het 14 ronden tellende parcours de leiding hadden genomen. Het publiek genoot van het klauteren en rijden van de deelnemers. Die op dit zware terrein zeker hun eventuele kater van de oudejaarsnacht zullen zijn kwijtgeraakt. Eén man kon natuurlijk maar winnaar zijn. En Kok van der Hulst toonde duidelijk de kwaliteiten daarvoor te bezitten.